Nou, kom binnen op de operatiekamer. Het is bekend terrein voor Martijn Poeze. Sinds 2009 in het MUMC Plus in Maastricht werkzaam als traumachirurg. Sinds kort is hij ook luitenant-kolonel militair chirurg bij de Nationale Reserve van Defensie. Het Maastrichtse ziekenhuis is een van de 14 ziekenhuizen in het land waar personeel is voorbereid op het behandelen van oorlogsslachtoffers. Maastricht wilde graag meedoen aan de relatieziekenhuizen waar Defensie al een langere tijd mee werkt. Zij hebben contact met ons gezocht van ja, willen jullie dat niet doen? En ik vond dat wel heel erg goed om dat te gaan doen. Om als relatieziekenhuis personeel te leveren. Uiteindelijk, als reservist. Zo ging het balletje al in 2021 rollen en werd de traumachirurg uiteindelijk zelf dus ook reservist. Recent ronde hij een 8 weken durende opleiding af waarin hij werd klaargestoomd voor het verlenen van spoedzorg tijdens een oorlogssituatie. Dit is de basis, de eerste levensreddende behandeling voor ledemaat, leven of het oog. Dat hebben we ook nog iets bij ons. Dat kan iedere soldaat, die zijn daarin getraind om dat te doen. Dat gebeurt gewoon in het veld, ja, op de grond meestal natuurlijk. Daarna wordt zo'n patiënt, want dat is het inmiddels, de gewonde soldaat of patiënt, wordt naar een omgeving gebracht, een tent of een gebouw waar een chirurgisch team beschikbaar is om de vervolgbehandeling te geven. En in zo'n gebouw is luitenant-kolonel Poeze dan te vinden. Uiteindelijk komen gewonde soldaten terecht in een rol 4 ziekenhuis. Een plek voor de eindbehandeling van een patiënt. MUMC Plus is zo'n ziekenhuis en krijgt vanuit die hoedanigheid al met enige regelmaat oorlogsslachtoffers uit Oekraïne binnen. Om die uiteindelijke behandeling, die eindbehandeling voor de ledematen of wat dan ook hier te krijgen. Als Nederlandse militairen worden ingezet in het buitenland, dan is dat vaak in missiegebieden waar de medische voorzieningen beperkt of niet aanwezig zijn. Ik hoop zeker niet dat ik nodig ben en uiteindelijk ergens in een veld samen met mijn chirurgische team gewonde soldaten gaan helpen. Maar als we die capaciteit niet hebben, als we die bereidheid niet hebben, ja, iemand moet dat natuurlijk wel gaan doen. Dus ja, nee, ik hoop niet dat ik uitgezonden word, dan zijn wij in oorlog. Maar als dat nodig is, dan ga ik dat natuurlijk wel doen, ja.